Ja, wat? Nou, ik is Zayden. Ik is van Mosselbaai. Wat kan ik zeggen? Ik heb nog 24 euro met jaar. Jullie wonen zeker ook om ze te gaan. Het is mistig, bro. Mijn ma en die mansepa heeft onlangs begonnen gaan. Dat komt dus zo dat mijn ma en zijn pa intrekt. En ongelukkig moest ik samen gaan. Maar het komt duidelijk, die man haat mij. Kijk je waar is ze? Die serieus aan die is. Ze kost een ijskast of een stoof is, en naam is jou op je. Dan moet je weten, daar is binnen mijn peens. Waar zijn we? Kijk, kom je. Ik ga zo met elkaar maar van naar huis, joh. Kom, ik ga zo met elkaar naar huis. Kom. Hoi, ik kan jou sliepen. Kom. Je ziet naar je camera binnen. Dat is mijn kantoor. Als een PlayStation, als iemand joh, ze raakt je met PlayStation. Ze raakt er niks uit aan mij behoort, die brother. Kom! Oké, zo ik moet nog naar die PlayStation raken. Ze mag er niks raken. Kies jouw kamer waar ze eruit gaat. Mogen zien. Oké, is recht. Je wil niet dat je me weet. Ik haat jou. Mijn pa haat jou ook. Staan als elkaar. Is oké? Rai wat? Ik haat je ook. Als je me kak om in deze blij, man. Hoor je? De enige reden ook om zo te blijven. Ik heb mijn pa gedumpt. Door mijn gericht. Dus altijd gaan ze me slaan. Dat is het maar opgeschreven met een vertraagde mannetje. Is je vertraagde mannetje, Zay? Zay! Wie dan? Hallo, Zay? Zay is je meisje hoe niet hoor, Zay? Zay? Nu zou het praten, Zay. Zay biedt er vanavond aan slaap, hoor, Zay? Zodra ze vanavond aan slaap, ik sta op een struit op bek, mannetje. Ik hoop je stil als je slaapt, maar dan gaan een meestrip tussen je benen zitten. Ik kan een kussing slopen, Zay. Ja, ik moer ze mijn club aan uiting en bluk ze me komen in uiting, hoor ze, mannetje. Ik zoek je niet bij die fucking huisje, man. Als mij is nou die praten, ik het er eens, je. Mijn hart raakt op geknopt van alle dingen wat ik zie erna. Ik kan zien, maakt me binnen, laat me voelen, ik wil niet van praat. Mijn hart raakt op geknopt van alle dingen wat ik zie erna. Ayo stop pala, Nili, hoi waar Nili? Yes, zoek jij Nili. Als je waar man? Nili is hier binnen, ik kan hem nou roepen. Niel! Ja, kom! Hij mag er nou komen, zei. Als je extra waar hiervoor. Als ja, waar toe is jullie reizen? Hoe kom? Nee, ik vraag me niet. Nee, brada, hoe zie je af? Waarom is jouw waan tot twee gaan niet? Mijn doe business, bro. Huh? Niet ja. Zij toch alle houding net, zei mannetje. Nee man, ik lijk je beter aan mensen niet man. Ik is ouder als je hoort, zei. Ze moet respect doen aan je elders. Ik heb mijn respect was ik nog mijn skof. Ik lijk je beter aan mensen niet bro. Dat is een normale vraag, hoe bedoelt u dan? Ik is moe. Die stratenmensen, die klopt beter aan mensen die. De man kan niet samen muizen lopen aan een man top. Ja, want wat zijn nou in gesprek, brother? Hier is die waarheid, dat was alles dubbel. Net aan die pad wat er zo is. Ja. Oh ja. Ik wil niet wegkomen in die pad. Is hij niet nog te klein om te waren hoe zulke goed in mee bouwen? Ik ga hier bij hem bouwen. Zoals wat? Bij je. Noem je één ding voor mij. Motiestress. Motjes weer, bro. Voor mensen stress. Gejaagdstress, wat nou nog? Schoolstress. En schoolstress. Nou die punten, die gaan hier bij je. Ja, sterker dan mijn vriend, jong. Mag dus laag mee bouwen? Oh, je hebt mijn burger geëerd, zei. Nou, dit is Niel. Hij blijft geen, hij is bij ons. Nee, wat een burger, Het zou net zijn wie zo honger vaak.
Jee, wat een burger zijn manneke, ik doe dus iets. Ze eet allemaal zo koos of wat moet ik nou eten? Ja meneer, gaan zoek verder burger hoor. Ga nog mijn koos eten, dan gaan ze nog doen. Dan gooi ik gewoon. Nee bro, ze gaan alleen doen, want ik eet die hoekosje. Bro, kom eens loop. Weet je jongens, je moet niks vat in ja? Relax bro, kijk TV, wat is jouw probleem? Je zei TV is hier gekomen, hè? Je zei betaal zijn TV-license of je zei betaal zijn wifi of nog iets om TV te kijken. Bro, ze gaan aan elkaar zijn mee zo praten, hè? Ik kan niet aan elkaar lachen met jou niet mee bro. Ik zie jou Ik heb me gezegd, ik kom maar in deze. Als die jou is, voor mij Dan is. ik wel blij in die kakplek zijn, ja? Dan moet ik wel blij Dan in komt zijn. ze nog op mijn favor bang waar ik zit. Ze komt vat eerst aan elkaar, ze zijn maar niet. Kijk, ik zal doen wat ik doe man. Ze gaan mij niks maken hoor. Oh, dan kan wat is dat? Is aan wat hè? Kak die. Die mensen moet blij. Lijkt je wat oren. Mijn plek. Waar ik moet blij man. Het maakt me koers man. Ook mensen maken me. Oh joh, ja. Laat er eens wat maken. Lijkt je hier. Zie wat maken man. Je hebt hem niks gemaakt, ik heb me na mijn paas hè. Wat ik kan gaan van. Maar je zoekt het slaan met je is moest nog gaan. Gaan zien we na. Gaan zien die kak man. Moest hem uitgerusteld worden vandaan man. Kleren moest hem een lijn, daar is maar een lijn vandaan. Ik heb niks gemaakt. Hij slaat me met mijn is. Neil! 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 Wat ik kijk of die manier banasi joh. Yo Neil, mijn braad hier! Hoi Neil! Neil! Yo Neil! Ja, wat is die kop, joh? Ik was hier niet. Ah, Troski. Zo, jou maakt nu wie vast. Ai, lekker, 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 lekker man, lekker. Ai, fuck me bro. Wat bedoel je nou, fuck me bro? Dat is lekker man. Weet je wat ik kak niet die aan met die jongen wat die blij? Huh? Nee, die bro wat me maakt op onze light mee bro, wat aan elkaar zijn, maar je probleem met zien nee. Wie is die bro aan? Wat gaan hij zo aan? Nee, we onnodige kak mee bro man. Ja, maar ons is hij kop nat morgen. Nee, ik wil eens hij man sier maken mee bro man.
Hij moet vertalen voor. Hoor ze. Als je nog van terugtrekken niet. Ze is onze broer. Maar Toys is die van hem. Hij moet vertalen voor, jongen. Wat dat terugtrekken is. Nee, man, nee, bro. Zij verstaan niet zin, ik verstaan alles, hoor ze. Hallo, zij. Kom je, zij. Hallo? Wat doe je? Hoi, wat zeg je aan de boer? Ja, skalt toch ook alweer aan man, Jamal. Ja, wat? Wat doe je? Nee, wat? Ja, wat zeg je aan, zij? Ja, wat? Wat, zij, man? Hoi, de boer, wat? Hoi, wat doe je aan de boer? Nee, De laatste lach je lekkerste. Wij gaan vandaag eten. Ik heb een plan met jou. Vandaag zien wat doen ik met jou, mannetje. Yes, lief! Als ik goed, ik zie jou. Ja, jammer laatst, maar wat ik zo in mijn school was met jou, mijn broer, man. Ik heb nog net iets moeite. Nee, net van jou, mijn broer. Niet om jammer te zeggen, mijn broer. Ik heb je iets lekker gemaakt, man. Ik wil me niet zeggen, jammer, man. Ze hebben die niet uit die mee, bra, man. We zijn broers, ik, man. Maar denk je aan, de man ook om stress en ze weet, denk je, maar goed, man, te veel kwaad en goed, man. Bro, voor jaar zo, vooral voor schoenen, mijn broer, man. Wat ze zijn, mijn bro. Als ze ons broers, gaan ze mij kan vergeven, mijn bro. Nee, kwaai lapjes. Mijn bro, nee, ik heb dat we iets gemaakt om die... Stappen. Ik ga nou ook bang, mijn bro. Niet stressen. Zo vriend, man. Niet om jammer te zien, helaas, man. Gaan opmaken, zien ze. Ja, dat is wel cool, hè. Dat is na. Lekker noedeltje, man. Enjoy hem, hè. Schap.
Juist, neef is jou right. Wat gaan daar nou neef? Is jou right, mevrouw? Wat gaan daar nou neef? Ik heb die op een zee, zeg Anita.